Ik ben Ilse Warringa en ik ben momenteel in Haworth, West Yorkshire, Engeland, omdat ik hier het script ga schrijven over de gezusters Brontë. Hier liggen ze begraven in deze kerk. Dit was ook de kerk waar Patrick Brontë, de vader, preekte. Ik sta hier voor de pastorie, waar de Brontë Sisters zijn opgegroeid en gestorven. En dan kom je dus bij de begraafplaats. Dit is gewoon exact dezelfde begraafplaats die de Brontë Sisters ook zagen vanuit hun huis. Dit is de school van de Sisters. En als je dan zo terug gaat, dan zie je dus inderdaad de kerk waar ze op uitkeken. Ik loop hier nu achter het voormalige huis van de Brontë Sisters. En ik ben op weg naar een waterval waar de Brontë Sisters heel vaak speelden. Ik ben nu op zoek naar de Top Withens. Dat is een oud vervallen huis waarop Emily Brontë Wuthering Heights heeft gebaseerd. Nou, ik drink mijn eerste biertje bij de Black Bull. Nou, ik hoop dat jullie een beetje een indruk hebben gekregen van Haworth, de plek waar de gezusters hun meesterwerken schreven. En ik hoop jullie te zien in Nederland, in het theater bij de onverwoeste zusters van Hoogezand-Sappemeer.